Dialoog als burgerschapsinstrument. Een goed gesprek als gereedschap. Leerlingen kunnen je verrassen. Ze komen soms raak uit de hoek en brengen je op hele nieuwe ideeën. Soms zijn dat ideeën die je misschien liever niet had gehoord. Zoals, alle allochtonen moeten terug naar hun eigen land. Aanslagen zijn complotten om moslims in een kwaad daglicht te stellen. Of, ik ga niet met homo's om, want straks word ik er ook een. Misschien schrik je hiervan. En stuur je deze leerlingen het liefst direct de klas uit. Maar in een maatschappij waarin verschillende culturen, opvattingen, seksuele voorkeuren en vrijheid van meningsuiting samengaan, is een gesprek een betere tactiek. Alleen, hoe pak je dat aan? Fase 1. Word gesprekspartner. Praat met je leerlingen in plaats van ze te corrigeren. Want als je vragen stelt, voelen leerlingen zich serieus genomen. Ontken hun wereldbeeld niet, ook niet als jij er anders over denkt. Zo bereid je hen erop voor zelf na te denken, te nuanceren en te luisteren naar elkaar. Kost het je leerlingen moeite om een mening te formuleren of om zichzelf vragen te blijven stellen? Organiseer dan een carouseldebat. Zo doe je een beroep op hun inlevingsvermogen en je nodigt hen uit het eens van een andere kant te bekijken. Fase 2. Faciliteer de dialoog. Verbreed hun wereldbeeld. Betrek de hele klas bij het gesprek. En laat verschillende opvattingen aan bod komen. Maak daarbij altijd ruimte voor minderheidsmeningen. Soms is het moeilijk om het gesprek in goede banen te leiden. Bijvoorbeeld als twee leerlingen de discussie gaan domineren. Bedank ze dan voor hun bijdrage, maar zeg dat je ook benieuwd bent naar de mening van anderen. Fase 3. Vat samen en blik terug. Zorg dat het einde van het gesprek niet het einde van de dialoog is. Sluit op een positieve manier zelf het gesprek af en laat niet de schoolbel dit voor je doen. Bespreek dan welke standpunten er aan bod kwamen. Heb je alle leerlingen betrokken bij de discussie? Ook de stille jongen achter in de klas? Misschien is het nodig om het gesprek een andere keer voor te zetten. Met de hele klas of met een klein groepje. Deze methode is jouw gereedschap om een goed gesprek te voeren over actuele ontwikkelingen. Je leert je leerlingen in dialoog te gaan, met elkaar en met zichzelf. En hoe vaker zij dit doen, hoe beter zij hun mening kunnen onderbouwen en die van anderen leren respecteren. Kijk voor meer informatie op diversion.nl/burgerschap.